Een soort restaurants in het noorden van het land binnen klant bij Krikke. Ooit begon bij vlees, maar nu leverancier van volle meer. We hebben een heel soort producten die klanten in de keuken broeken, behalve de drank. In de laatste 3 jaar is het bedrijf groeit met 10% per jaar. En die groei is het gevolg van flexibele werkje. Flexibel in de zin dat de klant eigenlijk altijd krijgt wat er wil. En we zijn er 6 dagen in de week. We hebben het bedrijf verleden 4 dagen hier op en nu 6 dagen in de week. We beginnen al in het weekend met het verwerken van orders. En we gaan trots tot een zaterdag en in het weekend kunnen ze ons bellen en krijgen ze wat ze nodig hebben. Net alleen nog telefonisch wil het bedrijf haast altijd bereikbaar wezen. Het internet speelt het today een grote rol. Als wij net onmiddellijk reageren op een mailtje of op een WhatsAppje of een messengerberichtje, dan zus vol dat de klant dan zoiets had van hey, ben ze er wel of ben ze wel aan het werk. En dat ze waarderen wel als we daar bovenop zitten. Krikke is een familiebedrijf dat al 64 jaar bestaat. In de oude 8 jaar is Krikke groeid van 8 naar 29 werknemers. En dat kunnen nog meer worden. Ik verwacht je wel dat we nog een lietse groei zien letten. Aankomende zo'n december begint er weer een nieuwe collega, een accountmanager in de regio Grains en Assen. En ik denk wel dat ik weer betekent dat we intern weer mensen zien. Morgen wordt bekend dat Krikke een van de winnaars is van de High Growth Award. Vooral voor het personeel vindt Ivo Krikke deze nominatie al mooi. Ja, ik vind het fantastisch. Het is een beloning voor het personeel. We doen ons best, de meesten binden, die staan klaar voor onze klanten. We hebben een groepsapp waar we leuke dingen in delen met elkaar. En als je dan nomineerd bent voor zo'n prijs, dat is wel super.